Gezien hebben. Met twee vingers, heel soepel, niet echt verstijven, maar heel lichtjes uitgaven. Lichte stootjes links en rechts. Voor een beginner gaat dat. Afgelopen week werd in Kinrooi het aspergeseizoen officieel geopend. De aspergeteelt is in Vlaanderen goed voor een productie van 1680 ton. En met 114 hectare aspergevelden is Limburg de absolute koploper in de teelt. De provincie Antwerpen komt met 41 hectare op de tweede plaats. De volgende keer mag dat iets sneller, hè, want anders duurt het te lang eer we achter zijn. Het is een kleine teelt. Er zijn een aantal teeltgebieden. Historisch, de Bakermat zit in Klein-Brabant, zoals men dat noemt. Dat is in de streek van Puurs. Maar in Limburg heeft de teelt zich eigenlijk flink ontwikkeld. En vandaag is Noord-Limburg de leidende regio geworden op vlak van aspergeproductie. Ik denk dat 80% van de asperges die in België verkocht worden over de Mechelse veilingen passeren. En van die 80% komt dan nog eens 80% uit deze streek, uit Limburg. Dat is heel belangrijk voor onze veiling. Hadden wij die niet gehad, die groei hier in Limburg, dan was Mechelse asperge een heel klein product geworden. We zetten ongeveer 1,7 miljoen kilo asperges per jaar om. Dat is niet niks. Het blijft klein, een kleine 200 hectare. Een omzet van 10 miljoen euro voor de boeren betekent dat wel iets. De gemeente Kinrooi is afgelopen jaar uitgeroepen tot de Vlaamse aspergegemeente. Een titel die Kinrooi met trots draagt. Ik denk toch dat het heel belangrijk is dat we die titel mogen voeren, omdat we niet alleen asperges hier in onze gemeente telen, maar we telen ook nog een hele reeks andere groenten. Het waren misschien zelfs goed geweest dat we daar ook de titel groentegemeente aan toegevoegd hadden. Op dit moment hebben we hier dus 29 verschillende groenten, zowel voor de versmarkt als voor de conservenmarkt. Ook toeristisch zal de aspergeteelt dit jaar in de kijker worden gezet. We gaan nu vanaf dit jaar dus een aspergeroute hebben. Die iedere woensdag zal gepromoot worden om dus een aantal bedrijven aan te doen via de fiets of al wandelend. En om ook te zien op dat moment hoe de asperges geteeld wordt, hoe hij dus ook gestoken wordt en hoe hij dus verwerkt wordt. De aspergeteelt is een gespecialiseerde teelt en vergt veel werk en aandacht. Dagelijks wordt het veld gecontroleerd op asperges die klaar zijn om te steken. 'S Ochtends komen de Polen hier het veld af met hun karretjes en hun steekmes op zoek naar de barstjes in de aarde. En dan moeten ze erop letten dat ze elke asperge ook zien, elk barstje zien, want anders gaat die boven de grond uitgroeien. En als er dan wel eens een gaatje in die zwarte plastic is, gaat de zon daarop komen en dan gaan de kopjes verkleuren. De zwarte plastic gaat ervoor zorgen dat er een warmer klimaat wordt gecreëerd op het aspergebed. Dus in het begin leggen we meestal de zwarte plastic om de oogst een klein beetje te vervroegen. Maar als het nu temperaturen zijn van boven de 25 graden, enkele dagen aan een stuk, dan wordt het te warm. Dan gaan ze te snel groeien, hebben we een overproductie. En daarmee gaan we de witte kant omhoog leggen die de zon een beetje reflecteert. Het is een vrij moeilijke teelt. De asperges moeten goed gestoken worden. Het vinden van gemotiveerd personeel. Die moeten dag in dag uit, weer of geen weer, moeten die asperges geoogst worden. Die moeten correct gesorteerd worden. En dat is toch wel een moeilijke opgave. Ja. De asperges van Johan gaan allemaal naar de Mechelse veiling. Sophie Maris verkoopt bijna de hele productie aan huis. De klant heeft terug aandacht voor het streekproduct en het contact tussen teler en klant wordt daarom belangrijker. Wat heel interessant is, het heeft veel karakteristieken van wat de consument verwacht. Het is bij ons gemaakt, het is met veel zorg gemaakt. Het is een echt streekproduct gebonden aan een aantal regio's. Het is een gastronomisch product. Ik denk dat we echt met asperges echt naar de consument kunnen stappen en zeggen, kijk, dit is iets van ons, van onze landbouwers. Het is een smaakvol product, profiteren van het seizoen. De maanden die voor ons liggen. Ik denk dat dat ook te maken heeft met het feit dat een asperge maar heel kort op een jaar te verkrijgen is. Enfin, uit volle grond te verkrijgen is. En ik denk dat de mensen ook graag naar de boer zelf toekomen en ook zien wat ze kopen. Hè. Dus ze kunnen hier het ganse proces bekijken en kijken hoe ze gesorteerd of geschild worden. En je hebt ook het sociale contact
met de mensen en zij met ons. En het benadrukt een beetje het karakter, het nabijheidskarakter van het product, denk ik. In West-Vlaanderen zie je geen spruiten verkopen langs de straat. Die gaan allemaal over de veiling. Maar hier, het is een product van dichtbij. En ik denk dat dat de consument aanspreekt. De asperge wordt ook wel het witte goud genoemd. Voor de boeren is de aspergekweek een goede financiële aanvulling op de andere activiteiten. Bovendien wordt de teelt stilaan vervroegd door verwarmde tunnels en wordt er geïnvesteerd in automatisatie. We hebben sinds een 6-tal jaren een schilmachine. Wij schillen ze machinaal, maar daarna worden ze ook nog eens nagekeken op schoonheidsfoutjes. Dat kan zijn dat er een klein stuk schil nog blijven hangen is. En dat doen wij er dan nog manueel af. Daarna worden ze vacuümverpakt om de kwaliteit te behouden. De Limburgse asperge is een topproduct en onze restaurants presenteren de komende 2 maanden dan ook massaal aspergemenu's. Ik kan eigenlijk bezig blijven met asperges. Voor mij, dit jaar maak ik iets anders, volgend jaar ga ik weer iets anders maken. Dat is logisch, denk ik, dat dat met elke groente zo is. Maar ik moet wel zeggen, het aspergeseizoen, daar kijk ik echt naar uit. Dat is zo echt het seizoen waar ik bijna niet op kan wachten om aan te beginnen. Dat is gewoon, ik eet het graag. En ik vind het ook een groente waar je heel veelzijdig, heel creatief mee kunt zijn. Zowel warm, rauw, koud, gewokt, noem maar op. Je kunt er echt alles mee doen. Om de asperge nog meer onder de aandacht te brengen is er dit jaar de aspergewedstrijd Pimpje Asperge. Pimpje Asperge is eigenlijk om de mensen creatief te laten zijn met asperge. Dus ze mogen zelf een recept opsturen en dan ga ik daar een selectie van maken en dan daarna wordt er eigenlijk een soort duel uitgevochten met de aspergegerechten bij ons in het kookatelier. En daar komt dan een winnaar uit en die krijgt eeuwige roem natuurlijk. En er zijn een paar heel mooie dingen die kunnen gewonnen worden. Een overnachting en zo zijn echt wel een paar heel mooie prijzen. Alle informatie vind je op deze website.